Afgelopen donderdag 21 juni, de langste dag van het jaar, werd er in het bos een wandeling met gids gelopen om de zonnewende te vieren. Toen de tuinen van het landgoed Nijenburg begin 18e eeuw aangelegd werden, gaven de eigenaren opdracht de zichtlijn Westerlaan, nu beter bekend als de Ronde O, te creëren. Als dan op de langste dag de zon precies in het verlengde van de laan achter de horizon verdwijnt, zou het hoofdgebouw op dat moment prachtig weerspiegeld worden in de vijver en de vier beelden op het gebouw, waaronder Apollo, opgelicht worden door de ondergaande zon. Het was erg druk, een mannetje of 500 liep er zeker rond. Het lijkt meer op een kampvuurtje. Thank you.